Wat gaat er vanavond hier gebeuren? Nou, vanavond is het een lampionoptocht. Georganiseerd door de SOS, Club 26 in Schoondijken. En dat doen dan speciaal voor de kinderen en de jongeren. En voor de gezellige kerst en dergelijke. Vorig jaar hebben we het voor het eerst gedaan. En dan was er veel animo. Dan werd er tijdens de tocht door het dorp aangesloten. En dan hadden we toch een groepje van 75, 80 man. Dus we hopen nou eigenlijk op meer. Meneer de Kerstman, hoe bent u hier Schoondijken verzeild geraakt? Dat is een domme vraag. Met mijn slee natuurlijk, met mijn rendieren, Rudolf voorop. We vliegen overal naartoe. En gaat u ook meedoen aan de parade? Ja. Ik heb gezien dat ze een prachtige kar voor me hebben gemaakt. Prachtig, prachtig, prachtig. Hoe bent u dat te weten gekomen dat er hier een parade was? Ja, ik ben uitgenodigd door Ernst en zijn crew. En het was erg gezellig om daar mee te maken. Ik heb het vorig jaar ook al eens mogen doen. En het was echt gezellig. Ik heb echt vermaakt. En vinden de kinderen het ook leuk dat u erbij bent? Ja. Ze zijn erg enthousiast hier in Schoondijken. Dat moet gezegd worden.